750 atleten zijn vertrokken vanaf de markt in Hulst. Individuele lopers en estafettelopers. Mooi aantal weer voor Zeeuws-Vlaanderen. En dan zien we met Leendert van der Lugt en Maarten van Zetten 2 verwachte atleten vooraan. Helden zijn het die hier voorbij lopen. Echt schitterend dat ze dit zo op deze manier doen. En wij wilden ze toch even een hart onder de riem steken. Even knallen. Dus dan gaan we nog één keer. Gaat uit de hart? Ja. Iets na 2:30, nog 2 uur te gaan. Dus u bent ook nog wel even bezig aan door met de volgende bananen? Ja, nog een paar. Hè. Tot aan de laatste gepasseerd zijn, blijven we enthousiast. Hè. Hoeveel renners heeft u denken we al voorbij zien komen? Ik denk wel al 400, 500, zeker. Want er waren er 750, hè, zijn er gestart. Nou, kijk eens aan, de hardlopers die worden hier dus volle bak geholpen. Sinaasappeltje, banaantje en natuurlijk heel veel water. Er staat nog zo'n 12 kilometer voor de boeg. Bij Axel is de voorsprong van Zetten en Van der Lugt opgelopen na 6 minuten. Alle tijd om nog wat te drinken voor de 2, die overigens nooit op zondag lopen vanwege hun geloofsovertuiging. Ze kennen elkaar goed, zijn vrienden ook. Het tempo ligt best hoog, rond de 16 km per uur. Zoals hier richting Schapenbout. En dat is knap ondanks de tegenwind. Vorig jaar zijn we naar Zwitserland geweest, naar de Ironman, wat mijn zoon aan mee heeft gedaan. En dan heb ik een balletje gekocht. En ik weet zelf, ik heb ook al een marathon gelopen, om iemand aan te moedigen. Of waar je aangemoedigd wordt, een beetje zwaar hebben, dat doet echt heel goed. En dan krijg je toch wel een beetje energie van. Dus ik dacht, ik ga de mensen aanmoedigen. En hoe doet Daan het? Nou goed, hij moet nog maar 7 kilometer en ze kan je. Hij is bijna klaar. Ja. Hij heeft het zwaar. Heeft hij het zwaar? Ja. Jullie zeiden net tegen me, hij is net voorbij. Maar wat hebben jullie dan tegen hem gezegd? Kom op, je kan het. Ga door. Nog een klein stukje. Sprongetje in de wedstrijd, kilometer 38, langs de Oteense Kreek in Terneuzen. Nog 1 keer tegen de wind opboksen. De wedstrijd verloopt precies volgens plan voor de 2. Maar de vraag is, komt er nog een tempoversnelling van 1 van de 2? Daan, hoe gaat het? Ja, we gaan strijden hoor, maar... Nou, neem nog wat te drinken. Wat was het zwaarste punt? Ja, eigenlijk onderweg naar Sluis was ik al helemaal klaar. Het was echt een dikke tegenwind. Maar eigenlijk sowieso de hele rit is al flinke tegenwind. Dus ja. Het is een zware. Wat zeg je? Het is een zware vandaag. Ja, op mijn eerste is het sowieso zwaar, maar gaan we wel uitlopen. Dus, ja. Nou Daan, de laatste 2 kilometer, zet hem op en tot op de finish. Ja, dankjewel. Van Zetten en Van der Lugt komen gezamenlijk over de finish in 2 uur 27:07. En zo krijgt de marathon 2 winnaars. Want dat kan volgens de reglementen van deze wedstrijd. Die laatste kilometer en het waait, het regent inmiddels. En het is nog een half uurtje, ietsje meer, tot lopers binnen moeten zijn. Dus voordat je bij de finish bent, is het nog een taai stuk voor die medaille. En hoe gaat het? Goed, ja. Alleen lang duurt het, hè. Maar ja, als je 73 bent, is dat wel... Wat knap, 73. Loopt u vaker marathons? Ja, dit is mijn 40ste. U staat voor het bordje nog 1 kilometer. U kan echt de finish ruiken. Ja, ik ken hem. Ik heb hem meer gelopen, dus... En is die laatste kilometer zwaar? Ja, dat is zwaar. Ik zou je niet langer ophouden. Zet hem op. Laatste kilometersje. Nooit gelopen in de Je bent de laatste loper. Is dat moeilijk? Nee, ik ben blij dat ik de finish haal. Op karakter, met krampen. Mijn eerste marathon, zonder training. Maar ik raad het niemand aan, geloof me. 3, 2, 1. There's a monster under my bed.
zin in vandaag? Ontzettend, ja hoor. Ja. We lopen net Hulst uit, maar het is wel ietsje opgedroogd inmiddels, hè? Ja, dat mooie weer komt eraan, hè? 7 zon. Dit is gewoon afdwingen. En doen jullie voor het eerst mee? Nee hoor, 4e keer. Wij de eerste keer. Voor u de eerste keer? Ja. En vindt u het spannend? Ja, ongelooflijk. Ja, ik ben benieuwd. Heeft u een beetje getraind? Niet echt, maar goed, we doen ons best. We gaan het gewoon op karakter doen dan. Ja, puur op karakter. Succes vandaag! Wat heb je allemaal in je tas bij je? In mijn tas daar zit een doosje met boterhammen in en een doosje met fruit. En hier zit mijn regenjasje in, de regenkoot. Heb je hem nodig gehad? Ja, vanmorgen hebben we heel slecht weer gehad aan we vertrokken. Nog even die laatste kleine 10 kilometer. Nog 10? Ja, of 8? Oh, ja, doe maar 8 dan. Doe maar 8? Oké. Ja. Het gaat prima, maar het is wel een tandvlees, zag je zo. Beetje zag je ook beu. Oh, ik wil blij zijn dat we de finish zien. Ja? Ja. Het valt vies tegen. Ja? Ja, nee, het valt echt tegen. We lopen nog, hè? Jullie gaan het gewoon halen. Zeker. Ja. We gaan niet meer opgeven nu. Bij jachthaven De Kreek loop ik in de buurt en ik loop hier met Betsy en Chantal. En we zitten nog een beetje op het laatste. We zijn een van de laatste lopers, maar dat geeft helemaal niks, want volgens mij heb je het hartstikke naar je zin, toch? Zeker wel. Zeker, ja. En wat is nou het leukste wat je bent tegengekomen vandaag? Saamhorigheid. De saamhorigheid. Volgens mij moeten we die kant op. Ja. Hey, nog een paar kilometer. Hoe ga je nou zorgen dat je hem uitloopt? Gewoon doorzetten. Gewoon doorzetten. Nou, zet hem op, dames. En veel plezier bij de finish straks. Het heel erg naar mijn zin gehad. Ik vond het leuk. Een mooie route inderdaad. Ja, het blijft een end. Een super sfeer vond ik. Ik vond het echt heel erg leuk. En dat bier, dat werkt goed, hè? Krijgt u er geen roze blosjes van? Je vond wandelen. Ja. Nee, van dat biertje. Die van bier, die had ik al. Hoeveel ijsjes heeft u er vandaag al doorheen gejaagd? 1500 ongeveer, denk ik. Ja, mijn man zei het gisteren, helden zijn het, maar vandaag ook weer hoor. 700 helden die meedoen, absoluut. Een sportongeval gehad en mijn nek gebroken. En dan heb ik lang in een rolstoel gezeten en nu ben ik aan het revalideren. En dat is eigenlijk nu mijn uitdaging, waar ik eigenlijk al even naartoe werk. Dus ja, we zijn er bijna en het gaat lukken.